Nou, we hebben hier de afsluiting van het project Graaithoeke Goes Onderwijs. We hebben op dit moment, of Joert van der Molen, het uitzwaaimoment gehad. Het is een project dat gaat vooral over cultuur en natuur. En we hebben de laatste 2 jaar dwaande geweest met deze onderwerpen. En de skriers als hoofdonderwerp, zeg ik nou maar zeggen. En het mooie is, we houden net 4 van voort. We stappen de squal uit en we binnen in de weilanden, in het land. En we kennen alles onder zietje en besjen en het laat om ons heen. En dat is weer het mooie om dit project. We houden er net 4 van voort.